Het is voor een politicus en een persoon die zijn politieke carrière heeft geïnvesteerd in de relaties met het Koninkrijk een zeer pijnlijke moment om op deze manier in confrontatie te zijn gekomen met Nederland en het Koninkrijk. Het Koninkrijk moet gebaseerd zijn op win-win mogelijkheden, op de strategische ligging van Nederland in Europa en onze eilanden hier dichtbij opkomende markten in Zuid-Amerika. Aruba werd gezien als het model voor hoe je binnen het Koninkrijk samen kan werken. We hebben over zoveel andere mogelijkheden gedroomd en werken daar zo hard aan ook. Het heeft ons daarom ook geheurd, maar ook verbaasd dat deze ontwikkeling en de rampkoers die Nederland heeft gekozen deze richting uit is gegaan. We hebben het altijd zelf gedaan op basis van het potentieel van onze gemeenschap. De daadkracht van de Arubaan, de visie van de Arubaan en ook de betrokkenheid van de Arubaan met deze eiland. En dat is een enorm verschil van hoe wij ook de ontwikkeling zien van de laatste jaren na de crisis.